Goedemorgen, weer eens wat anders. Geen creatieve hobbybeurs of kaartenbeurs of zoiets, maar een Pokémonbeurs. Dus ik ben heel benieuwd. Ik neem jullie wel mee en ik kijk wel wat ik kan filmen of niet. Het is al, er staat al een lange rij. Lekker druk. Kijk, dat is de kaart die je wil. Nee, een beetje duur. Welke kaart? Die hier is koudelijk duur. Dat is echt een vette kaart. Tegen een 2K geeft, dan mag je nog weg. En de UPC 350. Dan denk ik, als ik zelf ook in de wagen ga, dan ga ik dit ook. Hier liggen nog één stapel onder ook, hè? Oh ja, doe maar gewoon die bovenste twee. Ja. Is er één vast? Ja. Ja, dan moet ik hier Kaart is gevonden. met een heel random Koreaans. Dus, ja, oké, whatever. Nee, fair enough. Waar heb je dat met kaartje? Ik heb hem daar achter de doos. Kijk, die is nog niet even. Ja, En dan heb ik voor deze gegaan. En die daar ligt dan, waar staat dan mee? Dat is de Engelse, die is €85. Oh, dat is de Engelse, oké. En dit is de Japanse dan? Ja. Ja, meneer, ik wil deze graag kopen. Oké. En die kan terug. net zoals dat bij deze. Het ziet er eigenlijk hetzelfde uit. Nou. Veel plezier ermee. Ja, dankjewel. Nou, ik ben benieuwd. En die waren eigen hier in Den Bosch. Oh, spannend. Dawn. Wie? Dawn. Dawn. Een 9. Een 9. Nou, Even kijken dat is hoor. toch niet verkeerd, toch? Nee. Dat is toch best goed? Deze hier, ja, let's go. Exact zo. Oh, €39. Dus €5 verlies. Nou, jammer. Ja, prima. Maar wie weet wat die nog meer waard. Moest gewoon instappen, hoorde ik net. Ik moet zeggen, we hebben wel heel veel van de 25th anniversary bij. Ik weet niet of er iets tussen zat. Kijk, het scheelt bij ons, wij hebben niet heel veel bij. Dus dan denk ik, is makkelijk te laten zien. Ik heb ook niet zoveel. Nee, ik dacht misschien zit er iets tussen van wat je wilde. Of, Een geinige Pikachu-achtig. dit zijn allemaal Pikachu's van de 25th, van de Chinese Gold Box. Kan je alleen daaruit halen, van deze komt ook uit. Metal Mew eventueel. Ja, Raichu is wel mijn favoriet. Nee, ik weet niet. Ja, hoe duur is dat? Zo'n Raichu? Die zijn €2 volgens mij. Dus het, ja, of tenminste, ze beginnen op kaartmarkt met €2, laat ik zo zeggen. Dan, Ja, zit er iets tussen? er zit iets tussen dat wij missen dan. Sorry, ja, kom maar. Eentje voor die Latias? Ik vind Latias maar een leuk. Ja, is goed. Ja? Hey Rob. Hi.
Niet te veel geld uitgeven. Nee, komt goed. Komt goed. Nou, Nou, fijne mooi zaken trade. doen. Ja. Dankjewel. Yes. Maar goed. Waar zit hij nou? Oh, daar. En niet. Nee. That's like 4 euro. Dankjewel. En even kijken wat straat is. Ja. Wel wat kastjes. Ik zou waarschijnlijk dan... Ik zou niet meer neer mensen zetten op de kastjes. Maar zie je de kastjes zo? Als je hier kijkt, zie je de kastjes. Oh ja. Ik zou allemaal niet wel meer mensen zetten. Kijken wat ik wil. Ik krijg een veel lager bod dan misschien krijgen. Maar als het gelijk van een goede staat naar een waar meer min staat, heet dat, gaat hij nu naar een excellent staan. Omdat door die kastjes. Ja. Ik weet niet wat hij nu even kost in excellent. Even kijken. Als er een enorme prijsverschil is, dan snap ik wel dat je misschien wat bewaart. Of als je geld wilt, ja, ik weet niet. Nou, ik wou Als je liever... een vetbike wilt kopen, de mensen Nee, dat hoef ik niet, dat hoef ik niet. Ik heb kinderen gezien die komen gewoon een kaartje van ja, 400 euro. Ja, ik ga een fatbike kopen. Wat de heck? I will have unleashed. Meer gaat hij al voor iets van 26. Ja. En excellent gaat hij al voor 20. En dan Ja. krijg je nog een percentage eraf. Dat is dan... Ja, in de excellent staat zou ik dan nog best wel een laag percentage krijgen. Dan zit je op 70, 75% af. Hoeveel trade value is dat dan? 15 euro? Trade values, als je dan 75 geeft, dan wel iets. Zo'n 75. Ga even kijken wat gewoon is. Weet je. Laten we even zo doen. Zitten jullie op die kraan in de TTB? Wat hebben jullie op die kraan in de TTB? Kijk, zo is het op 15 euro. 300. Ah, help jullie. Even nadenken. Oh, leuk, was 10 euro. Ja, is ook wel goed. Ja? Nou, doen we dat. Ja. Gewoon een sleeve. Ga je dat gewoon in zetten. Ja, dat is helemaal niet interessant. Ja, dat weet ik. Maar ik wil dat. Leg ook een beetje houden wat je hebt. Ja, zo is het al. Welke ga je nou doen? Ja, dat Die naast die... Oh ja. Bedankt. Eerst heel veel gedaan. en na tweede. Ja. Ja. Oh, foto. Ja. Alles gezien, ja. Nou. Binnen? Ja. Dan mag jij eens allebei kiezen. Ja, is helemaal goed. Pak je 4 uit, pak ik 2 uitkiezen. Welke de gelukkig zijn? Mama, jij moet uitkiezen. Ook, mag ik ook een mystery pack? Wil je eentje? Ja. is heel goed, is 10 euro. Nou, man, kiezen. Deze. Ja, doen we dat. Bedankt. Nou, Nou, ik ben benieuwd of ik de goede heb gekozen. moederlijk. Krijg ik nou om en onder als ik het niet goed heb gekozen? Uh-oh. Uh-oh. Naar de kaart.
Waar is die? Oh ja, Gekke vis. Nou. Joe. Dat is al 6 euro. 6 euro. Nou, valt niet tegen Hou dan? maar bij. Hou ik hem bij. We kunnen het pakje nog openmaken. Oh. Oh, dit is de kaart, maar er zit ook nog een pakje bij. Oh, dat is gewoon nog... Ja, Oh. maar het is een Japans pakje. Oké, weet ik veel. Nou, het is een Japans pakje, prima. Ja, echt maar. Er zitten 5 kaarten in. Nou, 5 kaarten, ben benieuwd. Oh. Nou, Even 1 keer. gaat lekker. A few moments later. Oké. Ja, Ik weet de truc niet meer. ik weet de truc ook niet. Dus het maakt mij niet uit. Of is het gewoon zo? Ik zie het niet, hè? Er zit al een zeldzaam. Ja, dat weet ik niet hoe. Glimt die? Nee. Dit is een soort... Niet zeggen. Oh, oké. Nee, beschrijf het. Wat is het? Ja, hoe heet die? Jigglypuff-achtig iets. Clefairy. Oh, het is een mislukte rat. Eradicate. Nee. Oh. Links. En dit is een phoenix, mislukte phoenix. En dit is een grietje. Glimt die? Nee, ook niet. Het glimt allemaal niet. Oh. Dus het is niet veel? Nee, Nee, nou ja. helaas. Ja, maar joh. Ik had hem gewoon sealed mogen. Toch nog even een Dragonite gescoord. Hero. Bij Shadowpack. Hij is Engels, toch? Ja, Ik kan hem niet eens vinden. hij is Engels, ja. Nou, onderhand de laatste kaart voor vandaag. Grookey. Oké, cool. Dat is van mijn favoriete Pokémon game. Mijn go-to starter. Oké, leuk. Yes, oké. Wij zijn weer buiten. Ik heb even mijn zonnebril op, want fel zonnetje, wel lekker vandaag. Ja, we zijn 1,5 uur ongeveer binnen geweest. En toch een aantal kaarten, meer dan ik had verwacht, gescoord. Wat geruild en getraind, zoals ze dan zeggen. En nog wat gekocht en van die packs gekocht. Zoals je kon zien. Dus nou, het was goed druk, maar nou het laatste half uur vond ik het wel oké. We zouden nog naar binnen kunnen als we willen. Ik geloof tot 2 uur. De volgende lichting is vanmiddag tot vanavond. Maar wij hadden kaartjes voor de ochtend. Dus ja, ik hoop dat je hem leuk vond. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer je en tot de volgende. Doei!